Het is eigenlijk een beetje een logisch vervolg op onze activiteit. Dus wij zijn sterk in het hergebruik van afvalvetten. En uiteindelijk hebben we in Oostende een installatie die geschikt is om die afvalvetten dus op te waarderen tot motorbrandstof voor industriële dieselmotoren, dus stroomtoepassing. En met deze plant kunnen we eigenlijk diezelfde vetten dan een keer gaan opwaarderen om dus te verwerken tot transportfuels. Momenteel ben ik bezig met het voorbereiden van al de werken die nog dit najaar zullen uitgevoerd worden. Dus eigenlijk een heel aantal isolatie- en tracingwerken. Verwarmingsspiralen worden in de tanks gestoken. Maar dan daarnaast ook een aantal grotere functionele aanpassingen om eigenlijk veel flexibeler te kunnen omspringen met de tanks en de productieeenheden. Deze plant qua locatie is zeer goed gelegen. Het is dicht bij een kanaal, het kanaal Genterneuzen. Een goede toegang tot de zee ook. De zee is er op een paar kilometer van verwijderd. En dat zijn toch allemaal wat voordelen die spraken voor deze plant. Zeer goed. In het begin was dat amusant, laat ons zeggen, om die mensen te leren kennen. Maar ik vind dat de sfeer goed zit. En ja, in het begin een beetje vertrouwen krijgen, hè, de mensen leren kennen. Maar iedereen heeft zoiets van, kijk, we hebben een missie samen en we gaan ervoor. Ik denk dat meer en meer de mensen ook zien dat we een lange termijnsproject voor ogen hebben. Veel mensen zijn hier ook al van in het begin bij. Hebben dus ook een zeer moeilijke periode doorgemaakt en meegemaakt. Er is een faillissement geweest. En in het begin was dat iets aanpassen aan de mentaliteit van Elektramens. Het verschil tussen Belgische mensen en Nederlandse mensen, ja, ik vind persoonlijk van wel. Jullie zijn eigenlijk meer van gelijk, we gaan dit doen, maar dat moet ook gelijk gedaan worden. En dat ben ik eigenlijk hier niet zo gewend, maar het went nu wel. Dus, maar het is wel positief, de druk leggen af en toe hoog, maar daarna is het ook weer wat minder. En ja, dat is wel, ik vind dat als positief, ja. En het is voor mij een heel goed leermoment. Dat was voor ons een primeur. We hebben nog nooit eerder producten kunnen verkopen in Schip. Ja, goed, het is ook niet moeilijk. We verkochten stroom, dus dat ging op het net. Daar heb je zelfs geen vervoer voor nodig. Ja, toen we vrijdag hier de boot lag voor de eerste de biodieselverlading, ja, was ik echt blij. Dat is een goede vraag. Die biodiesel die wordt uiteindelijk aangewend voor het aandrijven van auto's, wagens, in klassieke dieselwagens. Het is zo dat die biodiesel die wordt niet puur gebruikt, die wordt eerst opgemengd. Er is een opmengverplichting in Europa. Vandaag is dat ongeveer 5% van de diesel die u tankt, bevat biodiesel. Wij ambiëren toch om een 20 ton per uur te kunnen produceren. En als je rekent aan 8000 uren, dan moeten we toch in staat zijn om een 160.000 ton met deze plant te produceren per jaar. In de toekomst van Elektrawens zie ik hier op Sluiskil wel rooskleuren heen. Toch zeker als we zien wat we nog willen doen. Projectjes en ook wat we aan het doen zijn met het tankenpark momenteel. Denk ik dat we hier nog wel hopelijk nog wel 20 jaar kunnen blijven zitten.